Wat zijn die handjes? Zo heb ik ooit eens in de kerk gestaan met de verkeerde griet, nou dat is niet goed gegaan. Ja, voor de dienst had alle kwartjes leeg, want ze was zo moeilijk dat ik er schrik van kreeg. En ja, ons moeder zei al, doe dat nou niet, maar ik deed toch, ja ik weet het, ze zeggen, maar wat dacht ik toen? Wat is het zo slecht, om iets fout te doen? Zo heb ik ooit nog eens een kroeg gehad. Ik was de beste grap, ja ik was altijd zat. Mijn huwelijk heeft het dan ook niet gered, want ik ging altijd bij elke klok naar bed. En ja, ons moeder zei al, doe dat nou niet, maar ik deed het toch, ja ik weet het, ze zei het, maar wat dacht ik toen? Wat is het zo slecht, om iets fout te doen? Zo ben ik ooit eens in een club geweest, ging met zo'n volkerdrie, mijn god dat was een feest. Maar toen ze dan naar alle centen vroeg, zei ik dat heb ik niet, waarom niet aan mij sloeg. En ja, ons moeder zei nog, doe dat nou niet, maar ik deed het toch, ja ik weet het, ze zei het, maar wat dacht ik toen? Wat is het zo slecht, om iets fout te doen? Maar ik deed het toch, ja ik weet het, ze zei het, maar wat dacht ik toen? Wat is het zo slecht, om iets fout te doen? La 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 Doe dat nou niet, maar ja, te laat.